Goedemiddag, goedemiddag. Surinamers, de melukudeng filmpjes op social media. Dan meer wat je piapetaki, wan blakaman voor NDP. Te anoman go in discussie. Da obige taki na reclame van boyer, want alles maar sabi tok. Alles maar sabi tok, abe on plat kruiper na NDP. Die ano venentrain na NDP. Ja toch, palongo. Alongwa abob. Dago me kwan soort propaganda dat petak foto's man op bus kongres ma actie en sana en bijdrage gibenaland. Actie en wasaba benaland. Next fa benaland ano sabi era. Next fu benaland ano sabi. Bakas mamoni de man se long. Dat de man kom me kwan soort reclama toch. Tak ai de mensen van het binnenland. Foto's man op ding. Ja ontwikkeling go jirens ma. No denk je voor score na so je suku money. If na de money dis yo anya era bra met tegu elok tamarap chimboyo pupa no tapu. Ya to wan de man sabu bata kwa ando man to. Dat tamarap chimboyo piso tapu to trombi kelera. Met tegu elok. Dus te weet je aan boskopu. Untje aan bospoku. Wan boskopu pes makaler zijn uiting. Is dat wie toch? Maar uno kan gewoon een soort vervaste systeem. Dat fotoman disi. Fotoman dat die. Is dat wie toch? Sosof nyom timbortje lentse soep. Wel een man dis ne ando no man. Een man dis lop ala man. Ja toch? Alla blaka man mi lobby. Met blaka man dan min die uno. Zo ik gedrag des reflect kesi. Ligt slipper, dan mogen we praten om ze te corrigeren. Maar je ziet, maar je ziet model toch? Tegen moet ook bavouwen aan bongo naar trabong. Ligt de vreemde moest zoeken aan mandra teneti. Dat alle onnuttig zijn je taki. Ja toch? Tenzij je taki telefoon voor contact doen, dan zijn niet. Creëren een plan voor je ontwikkeling go jiresma. Inafje ontwikkeling die alles maar creëren een plan. Pikantje ontwikkeling go die jongeren. Ja toch? Want sinds een soort man die zegt dat je actie om lezen, even bij want door zijn schriftelijk ba, tjago gidem ting naar binnenland. Actie toch? If anonanga sma money, amanoma ondersteun next. Is dat wie toch? De stewe lukuso man tere mij taki. De mij verref de mijn ouders schreef van kamoni. De mama schreef de mij verref van money. Dat de man zei van contact tak tumsi. Hey, ungo waka ere. Alas masabik ba. Daarom ik wil follow. Mine had me ede voorlopig naar politiek. Nee, omdat te me kom ik toch maar misdouwen zei dat me lukudeng. Me lukudeng aan ready musu wan mi betegu. A universum schreef op bos denka door me kusi suma de man. Ja toch? Me volg gewoon trouw baka. Me na mi kik met op social media. Me volg gewoon trouw baka. Ja, Amandel Gees. Ja toch, Amandel Gees. Dat het tak om een soort sani. Actie er ook toe. Ja toch, de meeste van de man zijn contact taki. Slippers, nachtemmers dragers voor politiek partij. Man van de straat, nee, nachtemmers dragen nog een politiek partij. Trouwens, hoe sabi toch? Ja toch, de man van mijn partij schrijft, sabi toch? No, na, luku den. Mijn focus even op het politiek veld, omdat mij meer op belangrijk zijn, meer op valk zijn, dat mij zit misrefi. Ja toch? Dus dat mijn focus op den toer dat hij. Maar de nachtemmers dragers, alla die met de goed op social media voor je leg uit. Energie. Trama vesi kolon tuk baje sa bakru. Tinya pa wiron nyang pa apay man. Dus utan play u echt man voor no era. Ja? En niet zo. De kinderen van het binnenland, dus man binnenland. Is schoor. Foto mange jarusun naar den tapu. Nou een keuze. Sa jullie foto ningere emeki. Toch?
Nou, een keuze zijn jullie mag binnenland en Mickey. If you want tegen je foto brada, of you want tegen je buskonde brada. Maar nogmaals, met hij ook bij iemand van de straat en systeem, na alles maar de. Ja, toch daarom ik te, one visa bar naar de familie man van de straat. Toch, je ziet alles uit bevolkingsgroep dat je. Une desconnoissement maar. Lek van toef de saka. Sa is ook gewoon naar de politieke partij. Lek te vrij moest vrienden aan mandra niet. Ejatori. Actie de man, sa dan ontwikkelen, sa de man chago gides maar binnenland terug. 0,0 jaar. No. Ja toch. Want if je lek one politieke man go, in een man no ontwikkeling. Look man van de straat, de man van NDP schrijft kan taken. Ja toch. Min ap tengi de no. Maar mis ap precies o te manga de ngotaki toch. Ja toch, want alles maar sabi. Maar mi ano de keskesi lek unu. Tono ma fenya nga dringi na een presi. Da eniso desmano bumoro. Ja toch? Tono ma fenya nga dringi moro een presi. Desmano bumoro. Magi man van de stad altijd libis ma bu omdat in a grond tapu di sanego lek famus go. Isabi toch? Maar boef de ando man. Actie de zei mek dat je staat die brood op NDP jaren. Den offende en draait op. Ja? Man van de straat naar vanaf hoe volksmobilisatie. Vanaf die astan vaste weekende. Middag de man of NDP. Ja toch? Maar temi op ons aan iftaki. Want mezelf de ontevreden. Maar min op te voor een andere politieke partij. No. Maar je ziet. Traman of in next jaar. Als maar bedenkt hem over naar NDP. Door ontevredenheid. De matron zakkenwassers. Door ontevredenheid. De matron schoenenpoetsers. Door ontevredenheid. De matron nachtemmers-dragers. Gitra politieke organisaties. Maar met lukude gewoon zeiden. Ja toch? Man van de straat. Unetak furu. Hoe volg? Ja, dat is net tak furu. Hoe volg? Zo'n ontwikkeling die in bere. Dan nog iemand van de straat en familie. Nou, nog iedereen mag me in het achterland. Maar actie alle de man zei contact komen don sani. Actie den sana de bijdrage. If Chan nanga bravo no gitrama money de mana next. If Chan nanga bravo no gitrama money de mana next jaar. Ja toch. No, man is nou wacht no asma de next. A opperbouwmeester. Ejim Alassani. Mi bete Oegba. Mi a blessing voor opperbouwmeester maar van Oru. Mi na bisma money van Oru. No. En me kies a blessing. Oké? Moet ik man van de straat in lobbyen. Suma 40 emetaki jari. De stop ando. Stop bakalo. Stop lombaka de politieke partij. Creëren een systeem voor ons revi. Is dat toch? Voor kan je champion ontwikkelen in na country voor leveren een bijdrage. Maar ons stop aan door de politieke partij. Want we allemaal aan een nachtemmers-dragers man van de straat. Dat ik ook al kom versie. Het is niet aan de man. Is dat wie? Het is aan een nachtemmers-drager. Dat is een rokotranga. We volgen? Zolang de 5 vingers midis de. Den 10 vingers. Den to voet of me. Me go moro fara. Ja. Omdat mi nou een doorzetter. Mi pano be ando, mi mado be ando. Dus, mi no sabi pok mota nga sot ando maniri dat ya sabi. Ja. Dus, untek mi in lobby. Maar un stap tak don sanyara want zo uno of en draai. Man van de straat. Adis net tak furu, adis het doe. Oké? Untek mi in lobby. Un stop ando. Ja? Un stop ando. Andoles.
nanga